goedemiddag. Wij zeggen walnoten te keer. Ja, dat klopt. Ja, nou, dat vind ik wel nieuwsgierig. Wie heeft er nou walnoten? Wij, een grote boom. En dan is het elke keer rapen. Maar je hebt dus walnoten te keer en verder? Appels. We hebben er ook 2 bomen staan, daar komt ook altijd heel veel af. Te veel voor onszelf. Eieren, vanwege de kippen. Alles wat je te vallen hebt, dat zet je bij de Wat we te dik. veel hebben, dat doen we weg. Ja. En dat verkepen bij de dik, gaat dat altijd goed? Er zijn ook wel eens mensen die denken van, ach, het staat er, dus laat ik het maar meenemen. En sinds die een paar keer voorgekomen, toen was ik het zat en ik zei van, nou, ik hang er een camera op. Wie weet helpt het. En dan, ik heb er ook een bordje bij, want dat moet je er dan bij zetten. Hè? Want, je mag niet zomaar filmen. Ja, maar scheelt dit nou de camera dringend? Ja, het is nog niet voorgekomen. Het is nog niet voorgekomen, dus het helpt wel. Ja. En het keer dan binnen op een computer of zo bezien? Ja, op een app kun je kijken. Je krijgt dan een melding van, hé, er is beweging, dus dan kun je kijken. Of achteraf kun je kijken. Nou, dan kun je kijken van, hé, wie is er geweest en kennen we hem? Of dan kunnen we even aanbellen van, je bent wat vergeten te betalen, zullen we maar zeggen. Ja, als je hem kennen. Als je hem kent, ja. Ja, Ik weet niet of we nou zo ver moeten gaan om het op internet te zetten. Dan ben je zelf weer fout bezig, geloof ik. Maar, ja, dat doet zomaar dan, hè? Ja. ja, maar ik geloof niet dat het mag. Hè. Weet ik eerlijk zo niet. Nee, nou ja, dat hoor je dan weer. Als winkeliers het ook op internet zetten, krijgen ze ook weer problemen. Dat mag dan weer niet vanwege de privacy en weet ik het allemaal. Kun je je vaststellen dat ze het erop zetten? Ja, blijf er vanaf. Die mensen werken er ook hard voor. Hè. Dit spul ook, ja. Het is, je biedt het te koop aan voor een leuk prijsje en dan nog meenemen. Dan denk ik van, ja jongens, kom. En dan heb je het over €2. Heb je een zak walnoten. Kan ik niet tegen.